We waren hier vandaag te gast op het biologisch melkgeitenbedrijf van Koen van Rooij in Lummen op onze afsluitende demodag van het CCPT-project Voederbomen voor Bioherkauwers. We zijn de afgelopen 2 jaar intensief aan de slag gegaan met voederbomen. En het bijzondere vandaag is dat we met geiten te maken hebben. Geiten zijn iets speciaals. Het zijn eigenlijk geen echte grazers, maar het zijn eigenlijk halve browsers. Dus ze knabbelen van nature heel graag aan houtig materiaal, aan blaadjes, aan knoppen, aan besjes en zo verder. En zeker in de biologische veehouderij is het heel interessant of heel belangrijk om dat natuurlijk gedrag van die dieren te kunnen stimuleren en om eigenlijk ook een omgeving aan te bieden waar ze dat diereigen gedrag kunnen tentoonspreiden. De geiten hier op het bedrijf, het is een biologisch bedrijf en dus lopen die in de zomer buiten. En met periodes was het heet buiten en dan zag je dat de geiten eigenlijk binnenkwamen omdat er binnen wat meer schaduw was. En ik dacht van ik zou met bomen willen zorgen voor, en struiken voor schaduw zorgen. Want buiten is toch ook nog dat windje soms dan en dan is dat daar toch koeler, aangenamer, maar in de schaduw dan binnen. Dus dat was een eerste punt van daar wil ik iets doen met bomen. En toen kwam dat project op, een oproep rond dat project en ik zeg dat is het. Ik wil dat gaan doen in mijn weide. En dan kwam ook het punt naar voren van in die bomen en planten, daar zitten ook nog mineralen, spoorelementen die misschien nuttig kunnen zijn. Daar had ik eerst niet aan gedacht. Dat zijn de belangrijkste punten als ik nu zo kijk van waarom staan die bomen hier nu voor schaduw, voor het gedrag van de geit dat ze eraan kunnen knabbelen en voor zo wat extra's, mineralen, spoorelementen. Meer landbouwkundig kunnen we eigenlijk ook naar de mineralentoestand van je veestapel gaan kijken. Omdat voederbomen net heel geschikt zijn om een aantal mineralen in je systeem te krijgen die via andere gewassen, het zij gras, kruidrijk gras en zo verder, moeilijker in je systeem komen. Dus een eerste focus die we vaak toepassen is eigenlijk een mineralenbalans opmaken van je veestapel. We gebruiken daar vaak een mineralenscan voor op basis van haarstaalanalyses. Haarstaalanalyses geven eigenlijk een heel stabiel lange termijnbeeld van je mineraaltoestand van je veestapel. En dat maakt het eigenlijk mogelijk om een goede match te gaan maken met langlevende organismen zoals bomen en struiken die lang op je bedrijf gaan aanwezig zijn. Dus je moet eigenlijk op zoek gaan naar het ideale huwelijk tussen welke behoeftes zijn er aan mineralen in je veestapel of in je bedrijfsvoering en welke bomen en struiken kunnen daar idealiter aan tegemoetkomen. Is er bijvoorbeeld ook nog een serieuze maag-darmwormproblematiek op je bedrijf, kunnen we dat ook mee in beeld pakken, omdat een aantal bomen en struiken heel rijk zijn aan gecondenseerde tannines. Secundaire plantenstoffen zijn dat, maar die eigenlijk binnen de geit een heel functionele rol hebben in het onderdrukken van die maag-darmwormen. Dus eigenlijk kunnen we dat beeld ook meepakken en samen eigenlijk de boomselectie daarop baseren. Ik denk sowieso als de dieren een gevarieerd aanbod hebben en een aanbod waar ze ook een stukje zelf kunnen wat selecteren van ik wil dat heb ik nu nodig, daar wil ik aan kunnen. Ik denk dat dat zeker naar gezondheid sowieso wel te goede zou komen. Voor jou als boer, als bedrijfsleider, is het eigenlijk ook heel interessant om die voederbomen te integreren in je bedrijfsvoering. Je hebt gezondere dieren. Gezondere dieren betekent productievere dieren. Je kan besparen op dierenartskosten omdat ze heel gezonde secundaire plantenstoffen binnenkrijgen waar ze zichzelf kunnen gezond houden en mediceren in het ergste geval. Je kan op mineralenkern besparen omdat die mineralen en spoorelementen voor een groot stuk worden aangebracht via bomen en struiken. Dus dat zijn allemaal voordelen die ook niet alleen jouw geiten tegemoet komen, maar ook jezelf als boer. We kunnen het ook nog iets breder trekken, maar ook de maatschappij kan winnen bij dit systeem. Bomen en struiken hebben de neiging om veel koolstof onder de grond op te slaan. Dus het is ook een vorm van klimaatmitigatie. Op hellende percelen kunnen bomen en struiken in rijen ook erosie tegengaan. Als je divers aanplant, zijn er ook heel wat winsten te boeken voor de biodiversiteit en het landschap en de landschappelijke kwaliteit. Pas opstartend onderzoek geeft ook aan dat bomen en struiken en bepaalde stoffen die erin zitten ook de methaanuitstoot van je veestapel naar beneden kunnen halen. Dus dat is ook een hot topic tegenwoordig en daar kan onze maatschappij dus ook de vruchten van plukken als je als geitenhouder met voederbomen aan de slag gaat. Dus om dat in de praktijk te brengen hebben we eigenlijk gekozen om een centrale gang, een centraal pad door de huiskavel te trekken waar langs van alle struiken en bomen staan. Een gedeelte echte heg met heel veel verschillende
soorten struiken, waar dat de geiten dan langs passeren en van kunnen knabbelen als ze op weg zijn naar de weides. Ook een deel knotbomen op plaatsen waar ik eigenlijk nog wou kunnen verder kijken naar de wei achter het pad. Dus vandaar knotbomen waar we onderdoor kijken, maar die we ook kunnen als we snoeien gewoon aan hen voederen. En via dat pad kunnen ze dan in verschillende weides terechtkomen. Dus de ene keer die wei, de andere keer de andere wei. En in die weides hebben we dan gezorgd voor schaduw door daar een aantal bomen te voorzien. Waaronder ook verschillende treurvormen, omdat die juist de eigenschap hebben van telkens terug naar beneden te groeien. Dus telkens als de geiten wat gesnoeid hebben, groeien die weer naar beneden en dat komt altijd nieuw bij. Want een andere boom die groeit omhoog. Ja, en eens ze er niet meer aan kunnen ze er niet echt aan. Maar dat was het voordeel van die treurbomen dan. Die geven ook veel schaduw, want die gaan breder naar beneden. Dus dat was een mooie combinatie. Dus zo zit het in elkaar. Een centraal pad in de verschillende weides. Dan solitaire bomen. En ja, ook nog een stukje boomgaard. Waar dan de combinatie is van fruit en schaduw en knabbelen en voor de geiten. Het pad hebben we afgerasterd met zware Ursusdraad. De bomen en de struiken moeten beschermd worden, want anders dan staan ze er niet meer nadat de geiten gepasseerd zijn. Dus een stevige Ursusdraad. Op zich was die wel goed, maar de geiten met de horens bij ons, de jonge geiten, die zetten zich daarin vast. Dus we zijn nu ook nog een extra stroomdraden erop aan het zetten om te kijken dat we ze zo daar vanaf kunnen houden. Rond de bomen in de weide hebben we boomkorven staan, stevige speciaal ook voor geiten, zodat ze, waar ze niet met hun poten direct kunnen in vast komen zitten en de gaas niet te groot, zodat ze er ook niet door kunnen met hun hoofd. En dat werkt wel goed. Dus er staan die stevige korven rond de bomen, daar gaan ze tegenop staan, maar die beschermen wel mooi.